Ja, jongens, ik heb genoeg geduld gehad met jullie. Het is laat genoeg, het is een mooi uur. We gaan sluiten, hè? Ja. Ik ben echt veel te veel gedronken. Oh nee, ik kon wel heel recht lopen. Ik ben hij. Oh, look on the bright side of life. Wat doe je er in mijn appartement?